Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio en samen zijn we gebroeders Wolf. Je kijkt vandaag naar de 10e aflevering. De 10e aflevering, nummer 10. Met niemand minder dan Mr. Perepepe. Killa Kizzy. Veel kijkplezier. Malone City. Killa, ten eerste dank dat je bij ons wilt instappen. Ja, maar sowieso, man. Love, man. Ja toch, thanks man. Ik hoop dat jullie langer dan 5 jaar jullie rijbewijs hebben. Ik heb geen rijbewijs dus. Ik heb hem langer. Ja, laten we gewoon bij het begin beginnen. Killa Kizzy, wie is dat? Wat voor persoon? Ja, dat is een lakse persoon, luie persoon, chille persoon. Alles op zijn tijd. Ja. Dat is Killa Kizzy, a.k.a. Kees, a.k.a. opa. Ze noemen me ook opa vaak, want ik klaag veel. Ja man, ja, je kan heel veel dingen zeggen. Eigenlijk, andere mensen kunnen meer dingen zeggen over mij dan ik zelf. Ik zeg, ja, heb ik dat gedaan? Serieus? Ben ik zo? Oh, oké. Maar ik weet dat ik heel veel kan klagen en heel veel bier kan drinken. Oké. Ja, je bent sowieso een Antilliaan. Dat is ook de reden dat je hier bij ons zit. Ja. Ben je op Curaçao geboren of in Nederland? Nee, ik ben in Curaçao geboren. Oké. En hoe oud was je toen je naar Nederland vertrok? Ik was 12 jaar toen ik naar Nederland kwam. Wat is de reden dat jullie naartoe zijn gekomen? Ja, mijn moeder heeft mij gestuurd. Ik was stout. Met 8 jaar had ik al tatoeage en zo. En, 8 jaar? Ja, en ze kon me niet meer verdragen, heeft ze mij gestuurd. Voor school, voor een betere toekomst. Maar ik vind dat ik hier erger ben verpest dan in Curaçao, zeg maar. Wat was jouw eerste tatoeage dan? Ik had een hartje met een kruis en met Love God. Is toch iets positiefs wat je op je af... Ja, zo dacht ik ook, weet je. Dan gaat mijn moeder niet boos worden. Was het zichtbaar te zien? Nee, ik had hem hier zo gezet en ik had een shirt, maar mijn moeder had het ontdekt een keertje dat ik niet wou gaan douchen. Ze was haar serie aan het kijken, novelle en zo. Ze dacht tegen mij, ga douchen. Ik zeg nee. Zij gaat douchen, dus zij trekt mijn kleren uit. Toen zag ze dat. Oké. Hoe reageerde ze dan? Ja, ze hebben me helemaal kapot geslagen. En heeft ze al mijn tantes en ooms gebeld. Ze stonden in de rij om mij te slaan. Ja, en toen zei ik tegen haar dat het weg kon. Want die jongens in de buurt zeiden tegen mij dat het weg kon met melk. Ja. Dus mijn moeder ging gewoon die melk gewoon warm maken. Heeft ze gewoon gegooid op mijn arm, maar het moest niet zo. Het moest gewoon weer teruggetikt worden hoe we het hadden gedaan met Oost-Indische inkt. Met die naald. Zo moest je het weer doen en toen kon het weg, maar ik wist het niet. Dus mijn moeder gooide gewoon melk over mijn arm heen, maar niks ging weg dus. Ik heb het gewoon gehouden. Heftig man, heftig. Ja, Oké, dat is al eigenlijk een beetje van je opvoeding. Ja. Hoe was je opvoeding in het algemeen, zeg maar? Mijn opvoeding? Ja. Hoe ben je opgevoed? Ik kan niet, streng kan ik het niet zeggen, maar ja, mijn moeder was een beetje, ik ben met mijn moeder opgegroeid, bij mijn tante thuis. Ja. En ja, mijn moeder was een beetje, iedereen ging haar een beetje verwennen, dus ik werd ook een beetje verwend net, dus mijn moeder ligt en ja, die doet dat voor haar, doet dat. Ja. Zo voel ik mijzelf nu ook, weet je. Dus mijn opvoeding was gewoon rustig. Ik vond het gewoon goed. Maar ik was zelf stout. Mijn moeder zei, ja, doe dat niet, maar ik ga gewoon juist kijken wat dat was, weet je. Je bent alleen door je moeder opgevoed? Ja. En als je nu naar terugkijkt, wat denk je, hey, mama heeft me goed werk gedaan? Ja, ze heeft goed werk gedaan, maar ik heb niet geluisterd. Ja, maar mijn moeder is mens van de kerk en zo, weet je toch? Ja. En toch ga ik stoute dingen doen, dus is niet... Maar mijn moeder heeft wel goed werk gedaan. En van mijn vader, ik weet niet waarom ze weg is gegaan van mijn vader, maar mijn moeder heeft een soort van eigen wil en eigen, ik denk dat dat het is. Dus ik heb eigenlijk nooit gevraagd van waarom ben je weggegaan van mijn vader. En eigenlijk, ik heb nooit
gevonden, zeg maar. Snap je? Maar jij hebt je vader wel gekend? Of? Ja, ik ken mijn vader nog steeds, maar ik chill mijn vader appt me elke dag. Ja? Ja, maar als ik hier zo kom, hij komt mij gelijk checken met kratbier en zo, alles. Oké. Dus die band is er wel. Ja, ik ben cool met hem, man. Als ik hier zo kom, hij gaat met een snackbar en zo met al die Dominicaanse vrouwen praten daar. Ja. Hij is trots, kijk mijn kind, hij komt hier optreden, dit, dat, weet je. Dat is wel leuk. En ja, inmiddels heb je zelf kinderen. Meer dan mij, dat is veel. ik heb er 6. 6 kinderen. Ja. Hoe ben jij als vader? Ja, kan beter, vind ik zelf. Zeg maar, ik verwaarloos heel vaak. En ja, veel mensen zeggen tegen mij, het is niet alleen het geld, zeg maar. Ja. Maar ik denk meestal, als ik geen geld heb, wat ga ik ze aanbieden? Als ik met ze ga chillen en ze vragen een ijsje, dan moet ik het wel kunnen kopen of iets. Ze willen ergens naartoe, bios of zo, weet je dat? Dus ik vind dat ik meer kan doen, zeg maar, als vader voor hun. Als je kijkt naar je eerste kind en je laatste kind, Ja. merk je veranderingen in je vaderschap? Nou, niet echt, want mijn laatste kind heb ik pas, als ik jullie eerlijk moet zeggen, heb ik pas dit jaar voor het eerst gezien. Oké. Dat is iets, ja, bijna niemand weet het. Ja, mensen weten het van mijn omgeving, zeg maar op internet niemand weet. Dat is mijn Vanaf dochter. nu weet iedereen het. Ja, dat is mijn dochter. Ik heb 5 zoontjes en 1 dochter. Oké. En ik wist eigenlijk niet helemaal, zeg maar, waarom het zo is gaan. En één keertje ging ik met die mattie van mij ging ik naar, hoe heet dat? We gingen naar de stad. Hardlopen, die kinderen gingen met school. Marathon. Marathon, Ja. Marathon lopen. En opeens ik draai om, opeens ik zie. Ik zeg, hé, dit is die babymama van de dokter. Ik kijk zo naar ze, zegt ja. Ik zeg, ja. Ze zegt, je dochter loopt ook mee. Ik dacht, wat? Dus na zoveel jaren, gewoon 7 jaar of zo. Ach, Ze zegt gewoon zo, ze praat met mij. Ik dacht, wat? Ze zegt, kom. Ik zeg, wat? Ik loop gewoon en eindstand, ik wou niet eens gaan naar die marathon, maar ik werd wakker. Ik zeg, ik ga ook mee, man. Ik ga ook naar die marathon, gewoon kijken, man. Chill, ik loop hier, ik kijk gewoon. En toen heb ik mijn dochter gewoon gezien en sindsdien is die band gewoon tof. Ze gaat naar, mijn moeder gaat daar chillen en zo, met mijn zusje. Oké. Dus ik kan nu pas, zeg maar, met die laatste, dat is mijn dochter, kan ik nu pas opbouwen wat ik heb gemist, zeg maar. Maar hoe voelt dat als vader zijnde dat je je kind pas na 7 jaar, 8 jaar bijna pas kan zien? Hoe voelt dat? Nou, ik dacht gewoon, morgen ga ik dood of zo, want ik had niet geloven. Waarom gebeurt het opeens, weet je toch? Ja. Dus ik dacht allemaal rare dingen, maar in de tussentijd was ik ook blij gewoon dat het nu is gebeurd. En weet je toch, ik ben er nog en ik was blij. Dus met mijn zoontje, mijn eerste zoontje was het heel anders dan die laatste en dan al die andere kinderen, zeg maar. Ja. Weet je, want ik kreeg 3 kinderen gewoon erbij. 3, 5, niet opeens, maar ik heb het zelf gedaan. En je weet toch? Niet opeens, laat me het een beetje recht trekken. Dat denken die mensen. Straks die moeder denkt gewoon, ik heb niks gedaan, ik had niks gevoeld of zo. Nee. Zo was het niet. Maar ik had opeens heel veel kinderen erbij. Bijvoorbeeld, binnenkort wordt 3 zoontjes van mij jarig. In dezelfde maand. Ja. Die ken ik. Ja. En dat zijn toffe dingen, je weet toch? Ja, je had het net al een beetje betreft je kinderen. Financieel stond je niet sterk. Nee. En wat ik niet wist is dat je 3 jaar geleden nog werkte in een recycle. Ja, zo is het. Klopt. Ja, man. Maar dat deed ik uit verveling. Oké, niet op financieel gebied. Ja, ook. Maar gewoon van verveling, je weet toch, man. Ik zeg je eerlijk, ik was op de straat, maar ik word altijd 7 uur in de ochtend wakker en dan heb ik niks te doen. Dan zijn al mijn vrienden aan het werk, zijn ze pas 4 uur klaar, maar dan kan ik pas chillen. En op straat, die mensen die ik nodig had of die mij nodig hadden, waren ook dan pas klaar. Dus toen dacht ik van, je hebt geen inkomen, je hebt niks, je hebt geen pas, je hebt niks. Beter ga je gewoon werken dan hetzelfde. Dan ben je even laat klaar als hun. Heb je gewoon een normale inkomen. Heb je gewoon. En toen ging ik daar werken, maar het was niks. Werken is niks voor mij. Maar hoe is het nou precies? Want de meeste rappers hebben zo'n rapper ego. Nee, ik kan niet werken. Ik word overal erkend. Dit, dat. Hoe is dat bij jou? Heb je dat ook?
Nee joh, het kan me niet schelen als ik geld maar maak man. Werken of niet werken, het moet gewoon iets binnenkomen. Want ik heb mensen om te voeden, mensen dependen op me man. Het kan me niet schelen wat jij gaat denken man. Dus mijn kinderen vragen mij abo en zo om te betalen. Ik moet betalen, ze moeten naar kapper, ik moet betalen. Ik ga niet denken wat mensen denken van ik ben rapper, ego. Als geen geld binnenkomt met rap, dan moet ik het ook ergens anders vandaan halen. Nee, duidelijk. Je zegt dat je met 8 jaar een tatoeage hebt gezet en toen heeft je moeder jou naar Nederland gestuurd. Hoe oud was je toen? 12 had mijn moeder mij naar Nederland gestuurd. En toen was jij hier alleen naartoe gekomen? Ja. En wie heeft jou hier opgevangen? Mijn tante. En hoe ging dat? Dezelfde opvoeding of toch anders? Oh ja, helemaal anders. Helemaal anders, want ja. Maar eigenlijk, ik deed niet zoveel, dus ik was gewoon bij mijn tante, slapen en naar school en naar binnen en voetballen met mijn neefjes en naar binnen. En binnen een jaar was mijn moeder al in Nederland, had ze heel snel een huis gekregen. Zo, ja. Moet je geluk hebben met dat ook? Ja, ze heeft heel snel een huis gekregen in Hoogvliet en toen was alles verpest. Als je het zo uitlegt, dan klinkt het gewoon een normale leven. Een brave jongen, naar school, naar huis, voetballen weten, naar binnen. Het is gewoon een brave jongen. Ja, gewoon een rustige jongen. Ik doe gewoon wat ik moet doen. Gewoon. Heeft het jou veranderd hier in Nederland? Toen de tijd? Hoe was die verandering voor jou eigenlijk? Naar Curaçao naar Nederland? Het was anders, weet je. Want ja, alles was anders. En Curaçao, ik weet niet man. Curaçao vond ik gewoon tof, ik deed gewoon alles en hier kwam ik en het was een beetje meer georganiseerd en zo te werk gaan en zeg maar. En die verandering, ja, ik kan me niet zo goed niet eens herinneren man. Ik kwam gelijk in Hoogvliet, daarna toen mijn moeder kwam na een jaartje, ging naar Hoogvliet, toen was gewoon, leek gewoon Curaçao. Ja. Snap je? Ja. Dus ik was gewoon weer op Curaçao leek het bij. Ja. Door de mensen die hier wonen. Ja, die waren gewoon allemaal Antillianen en je moest stoer zijn, je moest dat doen, je kan niet anders, weet je toch? Dus. Wat bezit jij? Bezit jij nog Antilliaanse eigenschappen in je? Ja, sowieso man, sowieso. Kan je een voorbeeld noemen wat echt puur Antilliaans is? Ik doe heel veel Antilliaanse dingen man, laat me kijken, ja. Ik weet niet, ik ben gewoon soms heel koppig, snap je? Heel Antilliaans. Ja. En in die zin zelf weet ik al van Antilliaans zou dat doen en nee, dat kan jij niet doen, je weet toch? Niet dat ik ze zwart maak, maar ik weet hoe wij zijn, je weet toch? We zijn gelijk, nee, hij kan die dingen niet doen, let's get it, je weet toch? Ja. Maar in die ding denk ik ook van, als je zo dom gaat doen, hier is camerawereld, je weet toch? Overal waar je gaat is camera, je kan dat niet zo doen. Terwijl een echte, je weet toch, ik weet van, explodeert, je weet toch? Ik explodeer gewoon en doe gewoon rare dingen. Maar, jij zegt, wat gaan we doen? Ja, ik heb wel eigenschappen man. Ik kan ze niet 1, 2, 3 opnoemen, maar ik doe wel heel veel Antilliaanse dingen. Ik blijf en zal een Antilliaan blijven. Trots. Je bent trots dus. Dus als je aan Curaçao denkt? Geweldig man, ik kom net van Curaçao man. Wat is Curaçao voor jou? Curaçao is alles man, vrijheid man. Ik zeg je eerlijk man, zodra ik daar land, die geur gelijk die jou fucking warmte. Niet normaal man, ik snap niet waarom mijn moeder mij hier naartoe heeft gestuurd. Ik zou gewoon daar blijven, maar ik denk dat ik niet zou redden. Qua mijn manier van leven. Ja. Denk ik niet dat ik het lang zou redden, maar het kan gewoon wel zo zijn. Dat zeg ik altijd, ik denk niet dat ik het zou redden, maar het kan gewoon. Maar ik hou van de straat en zo, je weet toch? En Curaçao nu is echt super heet. Die kleine jongens hebben geen genade, ik weet niet wat er allemaal door hun hoofd speelt of het systeem ook maakt een gek daar en zo, weet toch? Dus het is een beetje moeilijk. Voor mij zelf terug in die jongen. Ja. Maar zo was ik ook. Ja, niet echt, want ik was nog jong. Maar die jongens van nu, als ik daar naartoe ga en zie die jongens van mijn leeftijd daar zijn op andere level. Snap je? Op mijn level, toen ik daar was, dacht ik niet van, oké, laat me iemand zijn hoofd schieten of zo. Nooit mijn leven. Ik ging wel met mensen om die zo dachten, maar die waren al 33, maar ik was klein, ik dacht zo, wat ga je doen man, snap je? Ja, maar ja, maar nu, ik hoor die jongens gewoon, let's get it man, kom zo.
Dan rij je zelf auto's en zo. Ik moest achter in de pick-up en zo zitten. Dus het is wel een hele verandering. Als je een Nederlandse eigenschap van jezelf moest opnoemen, heb je dat? Ja, een beetje. Ik heb het zeg maar dat ik denk dat ik op tijd komen, zeg maar. Is iets dat ik heel vaak denk van, oh, je moet echt op tijd komen, weet je toch? Ja. Niet dat ik het altijd doe, maar het is wel iets dat ik over nadenk. Waar je aan werkt. Ja, toch van, nee, sneller komen. En net mijn broertje zegt ook tegen mij van, op tijd komen, dan ben je te laat. Dus als ze zeggen 3 uur, je moet niet 3 uur daar zijn. Je moet zorgen dat je gewoon een half uurtje van tevoren bent. En zulke dingen ben ik wel aan het werk en dat voel ik gewoon voor, shit, nee, ik moet daar snel. Ik zou toch laatst geen dingen over je hebben om te praten. Ja. Zulke dingen vind ik dingen dat ik heb geleerd hier zo, zeg maar, van op tijd zijn, laat niemand iets op je hebben en zo, weet je. Ja, je bent, of tenminste, ik denk dat de meeste mensen jou kennen als rapper. Ja. De mensen buiten Hoogvliet, laten we het zo zeggen, kennen jou als rapper. Ja. Op welk moment ben je in aanraking gekomen met muziek? Zo, ik maakte altijd al muziek. Vanaf kleins al maak ik muziek. Toen ik naar Nederland kwam, volgens mij, toen was ik 14 of zo. Oké. Toen ging ik al de muziek een beetje maken. Toen kwam een mattie van mij vast te zitten, ook een jonge boy. Kwam hij buiten met allemaal teksten van Master P en zo, No Limit en shit. Ja. Allemaal teksten heeft hij geschreven, dus die gingen wel kijken, maar hij was niet zo goed met, hij kon niet zo rappen en zo, je weet toch? Ja. Maar hij kon, ik weet niet, hij zat vast met iemand die dat luisterde, dus hij ging dat naar ons laten. En toen zei ik tegen hem, Mattie van mij, kijk wat ik heb, maar ik begon Engels te rappen, echt slecht, go to the allemaal slechte dingen. En hij zegt, wauw, die Mattie zegt van mij, ik ga ook doen. Hij schrijft, die andere Mattie schrijft, en de andere Mattie van mij is echt een beetje heel slim. Hij gaat altijd naar, hij had, hoe heet die ding, man? Yahoo? Vroeger, man. Hij ging naar zo'n site, ging hij al die teksten printen, gingen we allemaal. Toen was ik in Mexico, dus ik moest, in Mexico ging altijd snel rappen, dus ik moest altijd leren, dan gingen we daar allemaal performen daar binnen. En zo waren we begonnen. Toen had ik een mic gekocht, bij mij eigenlijk in Hoogvliet, iedereen kwam bij mij thuis. Oké, ja. Dus bij mij thuis was alles. Ja. Dus zo ging ik proberen een studio te maken. Ik had internet, niemand had internet. Ik had computer, niemand had. Ik had telefoon. Mijn telefoon gingen we delen met iedereen, ging vasthouden. En wie gaat bellen? Niemand had anders heb telefoon. Dus we kunnen met niemand bellen eigenlijk. Maar mijn moeder had mij zo verwend. Mijn moeder gaf mij alles. Ja. Ook al had ze geen geld, ze ging alles proberen. En zo was ik met muziek in aanraking gekomen. En sindsdien was ik met een groep begonnen. En bleven we rappen. En daarna iedereen werd een beetje oud en vriendin en zo, hebben ze een deel gedaan. Toen kwam ik ook nog vast te zitten. Toen had ik Hef gebeld volgens mij. Toen vroeg ik hem hoe gaat het, dit, dat, goed, hij zei dat, toe. Hij was bezig met muziek. Ja. En Atjes broertje en zijn broer. Ja. Dus ja, hij was bezig met muziek, dus hij zat vast te bellen, maar hij zegt, ik ben in Spanje, dit, dat, wanneer je komt, je gaat zien, je komt buiten, je blijft mij back up, we zijn kaki, dit, dat. Dus toen ik buiten kwam, ik zie die man is aan, we waren gewoon. Dus toen Hef was, een beetje was opgekomen, zat jij vast? Ja, in die periode? Ja. Oké. Ik zat al bijna in, pas die laatste clips en zo kwam ik pas erin. Oké. Hoe hebben jullie elkaar leren kennen eigenlijk? Ja, van de buurt. Hef is gewoon van Hoogvliet. En van de buurt. Eigenlijk haat hij onze groep. Wij haten hun groep ook. Maar we zijn gewoon van de buurt. Kijk, wij waren mooi boys. Niet echt mooi boys, maar wij gingen altijd kijken hoe we dressen. Je weet, wanneer we naar buiten gingen, iedereen moest zelfde dress. We waren een boyband. Je weet, heel die klik moest zelfde dress. Ja. En Hef en zo waren meer boeven en zo. Hun komen met handvies en zo. Vieze niggas en zo. Vandaar ook Team Vieze. Ja, toch, vanaf Team Vieze. Je weet toch, hij wist al, hij moest zeggen dat hij vies is, zodat niemand gaat zeggen, je was vies vroeger. Hij is slim, het is gewoon een soort Eminem stunt. Ik ga gewoon mijzelf dissen voordat mensen mij gaan dissen. Ja, toch. Hij wist al, we waren fly, je weet dat. Eat miles. Ja, dat.
Dus daarom Team Vieze, maar gewoon slippers, gewoon boelabaan, gewoon rustig. Ja. Maar ja, uiteindelijk zijn jullie, jij doet zijn backup. Ja. Jullie zijn wel best vrienden volgens mij. Ja. Wat betekent Hef voor jou? Ja, hij is, hij betekent heel veel voor mij, man. Hij betekent heel veel voor mij. Hij is wel een irritante gozer. En dat weet hij. En ik ben ook irritant en dat weet hij, dus wij blijven gewoon, hoe kan ik zeggen wat hij is gewoon een deel van mijn leven en ik ben een deel van zijn leven. Ik zou zijn leven, heel zijn leven zuur maken. Dus hij betekent heel veel voor mij, man. Hebben jullie ooit ruzie gehad met elkaar? Ja, we krijgen sowieso ruzie. Ik denk, volgens mij hebben we gisteren nog een beetje bekvechten. Maar gaat het dan toe? Nee, het eindigt op niks. Hij zegt, laat me met rust. Ik zeg, laat me met rust. En we laten elkaar met rust. En dan drinken we weer samen. Eten we weer. Gewoon, ja toch, sowieso liefde bekvechten. Gewoon, hij snapt me niet. Ik zeg, jij snapt me ook niet. Dan heb je een limbo en dan is hij volgens hem heeft hij een poker gemaakt. Je hebt geen shit gedaan, Roman. Laat me jou bedeien. Bouw niet bedeien. Je hebt geen shit gedaan. Daarom kom ik er niet uit. Maar zo iemand moet je hebben toch? Iemand die gewoon straight. Ja toch, Ga niet achter mijn rug, maar gewoon. Nee man, nee. Zo zijn wij niet, man. We zijn sowieso straight, man. Heel die team, als je één keertje met ons gaat chillen, jullie gaan niet horen, man. Je gaat denken, hoe kan je zo met elkaar praten, man? Ja, maar backstage, al die andere mensen kijken van deze jongens zeggen een paar gekke dingen tegen elkaar. Van, dat komen we bekend voor, of niet? Jullie denken, dit gaat ook... Nee, maar ik zeg je eerlijk, man. We zeggen van alles tegen elkaar, maar we kunnen het van elkaar hebben. Het is gewoon fam, toch? Ja. Oké, dat is wat Hef voor jou betekent. Ja. Hoogvliet, wat betekent dat voor jou? Want je zegt het zelf, je bent van Curaçao gekomen, na een jaartje ben je in Hoogvliet terechtgekomen. Ja. Het voelde als thuis aan, maar wat betekent dat precies voor jou? Dat is mijn leven, man. Dat is mijn leven. Ik zeg je, nieuwe rijden al te lang uit Hoogvliet aan. Ik voel me niet veilig. Ik denk wat brengen deze boys mee. Nee, maar ik ben hier dus. Ik zeg eerlijk, Hoogvliet, ik weet niet, man. Ik voel me onsterfelijk daar, man. Als ik alleen die bord zie en we komen daar binnen, dan klaar. Ik doe tap alles uit, niks kan me schelen. Ik weet niet waarom. Maar je bent vaak in de buurt gewoon te vinden, man. Ja, ik ben altijd in de buurt te vinden. Dus als je uit Hoogvliet gaat, dan ben je op vakantie? Ja, als ik uit Hoogvliet ga, dan ben ik echt op vakantie. Denk je dat jij ooit Hoogvliet zou verlaten? En dan bedoel ik, als jij, stel je voor, je hebt een vrouwtje waar je langer mee gaat blijven en wonen. Zou je denken dat jij uit Hoogvliet zou gaan? Ja, heb ik gedaan. Ja? Ja, ik woon Zuid. Oké, maar je bent toch elke dag in Hoogvliet? Meteen, als ik wakker word, rechtstreeks naar Hoogvliet. Ja. Hoe komt dat, man? Huh? Hoe komt dat? Ik weet niet, ik heb niks met de andere mensen te maken. Ik weet niet, ik ken die mensen niet, snap je? Ja. Overal waar ik loop, ze zeggen, hey hoor, kijk eens, waar blijven die vlogs, waar blijven die dat? Ja. Dat zijn gewoon mensen die mij kennen van buiten, maar Hoogvliet zijn mensen die ik gewoon ken. Wanneer ik kom, ik ken ze gewoon, weet je dat? Hun kennen mij, ik ken ze en ik voel me thuis. Ik kan gewoon mijn tas daar laten, ik kom misschien kom ik over 3 dagen terug, pak mijn tas met paspoort, geld erin, alles. Het ligt gewoon daar. Snap je? Ben je nou aan het doelen met ons of is dat echt zo? Ik meen het. Ik meen het, als ze mijn tas openmaken, ze zien is van Killa, terug. Snap je? Geen grap. Nee, maar ik ben niet een probleemjongen, maar ze weet al van. Het heeft geen nut, weet je toch? Hoe kom je eigenlijk aan die naam Killa, Kizzy? Killa, ik heette eerst, toen ik begon met rappen, Die Killa. Ja. Die Killa had ik die ding van heel vroeger was ik met een paar andere boys en hun waren echt in Wu-Tang. Ik had ook een Wu-Tang tatoeage hier zo. Ja. En die jongen vroeg me, wat is jouw artiestennaam? En toen, ik had geen artiestennaam. Ik dacht, ik weet het echt niet, man. En we waren Wu-Tang, kijk, ik dacht, zo Ghostface Killa. Ik dacht, Ghostface is echt, die Killa is wel goed, man. Toen had ik die Ghost weggehaald, toen heb ik mijn idee van mijn naam heb ik daarvoor gezet, was Die Killa. En daarna, na een tijdje, mensen geven je een beetje
je krijgt bijnamen, je weet toch? Ja. Ik was Killa, Ja. ze zeggen Kizzy, en dan toen kwam Twitter in. Toen moest ik Twitter maken, toen dacht ik, Killa, en dan iedereen noemt mij Kizzy, dan zet ik gewoon Kizzy eraan. Ja. Je weet toch? Toen Killa Kizzy. Zo is het eigenlijk een beetje Killa Kizzy geworden en zo gebleven. Alles heb ik Killa Kizzy gemaakt. Net als nu noemen ze mij Kees. Kees. Het bleef het. Waarom eigenlijk, man? Ja, ze verzinnen allemaal dingen met mijn naam. Killa, daarna weer Keesje, ze noemen me gewoon alles. Kaas, alles man. Ik weet niet. Ja? Ja, tuurlijk man. Het is gewoon hun naam voor mij. Gewoon. Ik lach gewoon. En wat is je voornaam eigenlijk? Mijn voornaam is D'Angelo. Dat is een hele andere kant dan. Ja, het is helemaal anders. Killa, Kees. Ja, ze noemen me allemaal gekke dingen man. Keesje, je kunt zeggen, oh Keesje, Kees, Keesie, alles. Van waar het komt, helemaal verzinnen zelf in troet en naam voorbij. Weet je dat? Maar je reageert gewoon op al die namen. Ja, sowieso. Ik weet al dat ze mij bedoelen. Ja, ik ga je leeftijd niet opnoemen. Maar Waarom niet? nee. Dat komt door mijn vraag, zeg maar. Een profvoetballer zou op de leeftijd die je niet bent, zou hij stoppen. Ja. En de meeste rappers noemen rappen ook een topsport. Ja. Hoe lang zie je jezelf nog rappen? Nou, niet meer. Niet meer. Dus echt, we kunnen eigenlijk niks meer van Killa Kizzy verwachten. Nee, muziek. Ja? Jawel. Nee, maar voor rap heeft geen leeftijd, maar Snoop rap nog steeds. Dus Ja. het heeft geen leeftijd, maar ik ben eigenlijk niet meer zo actief als eerst. Zeg maar, ik ben eigenlijk door de rap scene en door mijzelf ben ik zeg maar die passie en die gedrevenheid een beetje kwijt. Ja. En Maar, hoezo dat? Omdat ik vind dat iedereen hetzelfde muziek maakt en ik heb alles al gezegd, al 30 miljoen keer. Dus nu moet ik het in een soort nieuwe jasje zetten. Ja. En dat ben ik nog aan het zoeken. Niet dat ik ga gewoon wel muziek maken. Ik ga gewoon wel dingen uitbrengen. Ja. Maar ik probeer een nieuwe ding voor mij. Een nieuwe uitdaging voor mijzelf. Weet je toch? Een nieuwe muziek. Want Je hebt een hekel aan autotune. ja, ik werk niet met autotune. Soms producers gaan proberen op mijn stem en zo. Nee, maar ja, je zegt het zelf, iedereen maakt eigenlijk hetzelfde. Maakt dat het dan niet makkelijker voor jou om apart te komen, iets anders te doen en toch hard? Ja. Eigenlijk is het makkelijk, maar toch is het moeilijk. Want dan ga ik gewoon mijzelf zijn, wat niemand maakt. Ja. Maar ik vind dat ik gewoon alles al heb gezegd. Oké, ja. Zeg maar, snap je? Ja. En eigenlijk moet ik zeg maar wat jullie vroegen daarvoor al van waarom ga je niet uit Hoogvliet? Of niet waarom ga je niet uit Hoogvliet, maar zou het niet anders, dan zou ik andere dingen zien. Ja. Want nu ben ik nog steeds gewoon in die cirkel. Ja. En Dus je ziet er nog is steeds dezelfde shit. Ja. Dus het enige wat ik kan doen is een andere beat eronder zetten, maar dezelfde rap. Ja. Snap je? Ik snap het. Dus misschien moet ik meer dingen gaan doen en dan kan ik gewoon een beetje meer creatieve en andere dingen zeggen. Snap je? Dus Wat doe je naast de muziek eigenlijk? bier drinken. Nee, ik doe naast muziek doe ik niks man. Ik heb een interview gezien. Ja. Nou, je bezig met Mr. Bean en Vlodder. Ja, maar ik zeg je eerlijk, wat ik echt de hele dag doe, is gewoon ID kijken, Discovery ID. Ja. En bier drinken. En heel veel zonnepitten eten en spugen en chillen. Ja. Wat is je leven eigenlijk? Ja, heel veel Vlodder kijken. Ik heb Vlodders al 30 keer gekeken, dezelfde aflevering. Ik lach nog steeds om elke bullshit die ze doen. Wat zeggen je kinderen daarvan? Ja, die lachen me gewoon uit. Ja, mijn oudste zoontje die lacht me altijd uit. Hoe ga je dat kijken, papa? Maar die weet al dat ik gek ben. Die denken, want die gaat gewoon Vlodder kijken. Maar ik deed ook een tijdje vloggen toch? Juist, ja. En ja, ik snapte niet waarom ik moest vloggen. Weet je? Want waarom ben je daarmee begonnen? Ja, Hef zegt tegen mij, je bent echt grappenmaker man, ga vloggen, die mensen gaan helemaal stuk, doe gewoon vloggen man. Ja. Dus toen hun waren begonnen met die label, hadden ze zo'n cameraatje gehaald en ging gewoon vloggen, want gingen ze het monteren en
Die mensen vonden het tof. En mijn zoontje had mij gelijk gebeld van papa, je kan niet vloggen want je filmt je neusgaten, dus ik filmde vanaf onder en waarschijnlijk moest je vanaf boven en ik wist niet dat het werkte. Ik ben het al zat, maar ik werd net nog gevraagd wanneer ik weer een nieuwe vlog ga uitbrengen. Dus je doet niet zoveel meer met vloggen? Nee. Hoe komt dat? Wat ik daarnet had gezegd is, dezelfde shit gaan ze zien. Ik sta gewoon in de buurt. Ja. Wat ga ik zeggen tegen hen? Wat ga ik ze laten zien? Het moet wel spannend blijven. Ja. Als ik je wil praten, heb ik het gevoel dat je nog steeds jezelf aan het zoeken bent. Ja, opnieuw aan het zoeken ben. Opnieuw aan het zoeken bent. Ja. Want ik wil gewoon als ik kom, ze moeten denken dat het gewoon een nieuwe gast is, maar mensen die mij kennen weten gewoon, dat is kiezen, maar mensen moeten gaan denken van, what the fuck, wie is deze gek, snap je? Ja. En dat ben ik aan het zoeken, zeg maar. En dat is een beetje lastig. Heb je al een idee welke kant je uiteindelijk op wil? Ja, ik wil sowieso gewoon dicht bij mij houden, dus een beetje straat. Ja. Maar in dezelfde shit denk ik van, ik ben al oud aan het worden, je weet toch? Je moet even, je weet toch? Ja. Andere dingen maken. Maar ik wil geen dansmuziek gaan maken, zaak, beuk, zaak, beuk, doe, dans, je weet toch? Ik vind dat een beetje, laat andere mensen dat doen. Wat is jouw muziek dan? Mijn muziek is gewoon straat, gewoon ga naar binnen, rennen binnen, pak die ding. Juke, mijn muziek is juke muziek. Juke muziek betekent bewegen, elke dag zoeken naar optie om geld te maken. Ook al moet je werken, maakt niet uit hoe. Maar zoek iets, dat is mijn muziek eigenlijk. Juke muziek, gewoon. Zo noem ik het gewoon. Is er een bewegen. lijn die echt voor jou is? Een lijn? Ja, een lijn. Laat het aan te voer. Juist. Zo piep! Elke ochtend op Facebook zie ik dat. Ja, je moet bewegen. Ja toch. Je kan niet blijven liggen, man. En weet je wat het grappigste is? Want soms ik lig en iemand is voor mij aan het bewegen en ik schrijf dat gewoon aan de voer. En iedereen is aan het werk en ik lig gewoon, dat is diep. Eigenlijk ben je jezelf aan het motiveren. Ja, ik motiveer mijzelf ook. Maar ik kan gewoon naar beneden en naar boven en dan heb ik gejuke. Snap je? Ik kan met de hand bewegen, juke. Maar andere mensen, ze moeten op afstand gaan werken, man. Niet naar mij kijken en denken het is makkelijk, het is niks. Je moet gewoon gaan werken of... Als je kinderen ook willen flexen dan? Huh? Als je kinderen ook willen flexen? Nee, ze moeten niet flexen, man. Werken. Papier brengen voor papa. Nee, we moeten gewoon zelf houden. Ik wil geen papier niet. Anders gaan ze mij lullen. Ja, mijn zoontjes, mijn oudste gaan me niet geven. Hoe oud is je oudste zoontje? Hij wordt 16, hij is 15 nu. Hij wil scooter, hij wil Sweet 16 feestje, hij wil dit, hij wil dat. Dat zijn grote plannen. Ja, ik ga wel een scooter voor hem halen. Ben je door je kinderen kaal geworden of is dat... Nee, niet door mijn kinderen. Hun geven me eigenlijk helemaal geen stress. Ik denk dat dat door een vrouw is gekomen, man. Ik ben grijs geworden, kaal geworden, alles. De vrouw zeg je? Ja, ik denk het. Niet met EN erachter. Nee. Een fout van mij. Nee, ik denk het niet. Nee, maar ik ben gewoon koud geworden, maar ik weet niet, maar ik droeg te veel petten of te veel stress of zo, ik weet niet. Wat ga je straks doen als je klaar bent met ons? Dadelijk. Rustig op de bank biertjes drinken. Dus. Ja, ik ga even juke. Even biertjes halen. En dan ik denk gewoon op de bank, man. Weet je, kijk in mijn WhatsApp, kijk op Facebook, Insta. Wat is je laatste biertje nu dus? Nee, ik heb nog eentje in mijn tas. Je hebt twee? Ja toch? Je hebt twee in je tas? Eentje. Je hebt twee in deze auto. Voor mij. Een biertje voor jou meegenomen. Jij drinkt ook bier? Nee, ik heb voor jou meegenomen, voor jou. Jij hebt voor mij bier meegenomen? Eigenlijk moest je eerst water, dan zou ik beloond worden. Ik wou je eigenlijk water laten drinken en dan hiermee belonen. Voor wat zou je me water? Je weet me dood helpen, G. Maar ik weet dat je water niet gaat drinken.
Nee, Dus- man, dit is love. Dit is Heineken, waarom Heineken, man? Wat is het speciaal aan Heineken? dit is de beste, Dit is toch. jouw gouden plaat. Dankjewel, man. Dit is, man, jullie zijn master, man. Ik moet nog een interview doen met jullie. Waarom geen Amstel? Amsterdam? Hertog Jan. Nee, Hertog Jan. Als er niks is, dan zou ik wel Hertog Jan en zo nemen. Amsterdam. Bavaria. Ja, ook zou ik ook nemen. Ja? Ja, maar ik zou niet zelf voor gaan, zeg maar. Oké, wacht even. Ik heb je gevraagd wat hef voor jou betekent. Ja. Wat Hoogvliet voor jou betekent. Ja. Wat betekent Heineken voor jou? Oh, Boetje is mijn leven, waar? Ik zeg eerlijk, man. Hoe is het allemaal begonnen? Bier drinken? Want Weet je je- zegt net, water is gif. Ja, Eigenlijk. het is mij zo vaak gevraagd. Maar ik weet het en. Ja, ik weet niet, man. Ik begon gewoon te drinken. Daarna bleef ik gewoon drinken. Drinken, ja, water gaat niet met mij, man. Ik krijg buikpijn en zo, man. Van water? Ja, man, van water krijg ik buikpijn, man. Dat is niet goed voor je, man. Je bent nooit betrapt onder invloed achter je Ja, ze hebben me laatst gepakt op scooter. Had ik, Zonder rijbewijs, zonder... ja, moest ik blazen. Had ik 500 geblazen. Shit. Die boete moet nog komen, maar ik ben benieuwd. Ik denk, kop of zo moet ik betalen. Dat is hard werken, man. Werken? Waar ga je werken, man? Voor die kop. Dat is hard werken. Ga niet werken. Ik had wel zin om eigenlijk opnieuw te gaan werken ergens, man. Maar gewoon een project, gewoon om te chillen, man. Zie je jezelf bij een fastfoodketen werken? Nee, joh. Wat moet ik dat doen? McDonald's. Nee, joh, ben je gek, man. Ga je ook gaan rappen met die intercom? Goedenavond, Killa. Kan ik je helpen? Ja, toen ik 15, 16 of zo was, ging ik proberen bij McDonald's, man. No fleet, man. Ze zeggen, we bellen je morgen. Nooit meer hebben ze me gebeld. Gelukkig ook. Ja, man, ik heb veel dingen gedaan. Mijn krantenwerk, tomaten plukken, al die dingen, weet je. Wat is een werk die je wel gewoon zou kunnen doen? Dan vraag je me wat, man. Het moet gewoon... Postbode, pakketbezorger. Dat wel lauw zijn, man. Dan kan je gewoon chillen, je weet toch, rijden, stoppen, daar, je weet toch. Ja. Ja, muziek in de auto. Maar ik denk, ik ga gewoon iets in de muziek doen of zo, je weet toch. Heb je ooit nagedacht om een eigen label op te starten? Of iets in die richting? Ja, jawel. Maar alleen, ik ben iemand die, ik hou niet van dat ik te veel mensen moet je, zeg maar, hoe moet ik dat zeggen? Als je een label hebt, moet je ook zorgen dat die kinderen eten, je weet toch? Je moet voor iedereen zorgen, Ja, je weet toch? En ik ben meer iemand die het, zeg maar, wil. Oké, ik heb een label, ik ga investeren, Ja. maar dan wil ik gewoon mensen hebben die, jij rent voor die artiest, jij rent voor videoclip, jij rent voor dat. Ja. Maar het gaat eigenlijk niet zo, want je bent die eigenaar van die label, dus jij moet ook iets doen, je weet toch? Ja. Dus in die zin van, denk ik van, ik wil niet al die geweten en shit om me hebben, je weet toch? Als het mislukt, dan moet ik weer, ik weet niet, man, ik weet niet. Ik heb wel gewoon een label, maar mijn label is gewoon een straatlabel, je weet dat? Het is gewoon rent, die pompen die dingen als het niet gaat, ja, let's get it, gewoon, je weet dat? Het is, je weet toch? Ja. Het is niet iets dat ik gewoon, nee. Dan ga ik liever een kapperzak beginnen of zo, weet je toch? Lijkt dat jou wat? Of kan je dat? Ja, ik deed ook. Je deed de opleiding van kapper, hè? Ja. Ja, ik deed Waarom vond je het niks? Huh? Waarom vond je het niks? Nee, Spelen met mensen in de hoofd. Nee, ik deed kapper, toen ik opleiding van kapper deed, zat ik alleen met vrouwen in de klas, man. Ze praten alleen over mannen, man. Ik ben geen gay, wat ga ik praten over? Vrouwen praten over mannen de hele dag. Ik dacht, nee, man. Maar het was wel leuk. Maar ik werkte al in een kapperzak en zo. Oké, dus je kan het wel eigenlijk. Ja, ik kan het wel, maar ik doe het niet meer. Zo'n mattie van mij kan echt heel goed knippen. Dus ik zit met hem nu een beetje te kijken of we een kapperzak gaan overnemen en zo. Ja. Maar ik wil zelf niet inwerken. Ik ben ook een beetje raar, maar morgen zeg ik weer tegen jullie, ik wil gewoon knippen en dan overmorgen ik zeg, ja, ik hoef niet meer. Ik wil wat anders. Ik zeg, ik ga mijn rijbewijs halen, dan volgende dag ik zeg, ik hoef geen rijbewijs aan. Ik ben een beetje raar, man.
Gewoon teksten schrijven voor Hef dan? Huh? Zonder werk toch? Teksten schrijven voor Hef? Nee, Hef kan voor zichzelf teksten schrijven. Hij schrijft af voor genoeg mensen. Wat ik ga zeggen gaat Hef niet eens kunnen uitspreken, man. Wat hij gaat denken, hoe heeft deze jongen die ding achterstevoren zo geschreven? Wanneer ik mijn teksten schrijf, ik lees die terug op die telefoon. Ik denk, wat heb je dan gezegd, man? Wanneer heb je dat geschreven dan? Ik laat altijd veel woorden eruit en erin en dan spit ik dat gewoon. Je begrijpt het gewoon. Ja, ik weet ik weet precies wat het is. Maar niemand kan het anders lezen. Je gaat niks begrijpen. Je hebt veel ervaring. Je hebt veel meegemaakt. Ik weet dat je nog een beetje op zoek bent naar jezelf of je wilt nieuwe dingen gaan uitvinden. Hoe zou je mensen kunnen motiveren die ook zo bezig zijn in ieder geval? Die nog niet weten wat ze willen of lopen te slapen. Ja, je moet gewoon blijven zoeken naar jezelf en kijken wat dichtbij bij jou is. En zeg maar echt, wat je echt leuk vindt, moet je eigenlijk gewoon je hobby moet je proberen een werk van te maken. Snap je? Ik heb heel veel hobby's en vandaar moet ik het ook gaan kijken welke ik gewoon echt de beste in ben. Zeg maar wat ik het beste kan doen. En dat moeten die mensen ook doen. Je weet toch, je moet kijken wat je echt goed kan. En wat je daarmee kan bereiken, zeg maar. En 100 voor gaat. En niet net als wat ik doe, je weet toch. Als je gemotiveerd wil worden, moet je echt 100 voor gaan. Je weet toch. Ik heb heel veel kansen gekregen, je weet toch. Dat zeg ik ook tegen mijn kinderen. Kijk niet echt naar mij op, want ik heb heel veel kansen gekregen. Ik ben nu al zoveel jaar bezig, dus doe het beter dan mij. En dus ik zeg ze ook wat ze beter dan mij moeten doen. Mijn zoontje kwam ook met een rap naar mij en begon hij over, we springen, we maken geen grappen en zo. Ik zeg, wat heb je erover, man? Rap over andere dingen, man. Wat, geen grappen, waar heb je het over? En laatst hij kwam naar mij, omhels mij, geef me een kus. Hij zegt, hoor deze rap. Opeens ik hoor, ik moet voor mijn moeder zorgen, zorg voor mijn zusje, pak mijn broer. Toen dacht ik, wauw, dit is het. Ik zei tegen hem gelijk, voor jou ik ga clips schieten. Ja toch? Want dit is wat ik wil horen. Je weet toch dat je hebt verstand van, het is niet, je moet voor je mensen gaan zorgen. Je wordt oud, je moet, dat? Zou je het zelf anders doen, als je het kon? Ja, sowieso, natuurlijk. Maar ik heb geen spijt van. Oké, dat wou ik net vragen. Ben je wel tevreden met de persoon die je nu bent? Jawel, ik heb geen spijt. Uiteindelijk hebben al die dingen die je hebt meegemaakt, jou gemaakt. Ja, ze hebben mij precies gemaakt hoe ik nu ben. Als jij de jongeren waar je in het begin van de interview al over had, die op Curaçao wonen, die een beetje verder zijn dan wij op onze leeftijd, op die leeftijd. Hoe zou je hun kunnen motiveren of wat zou je tegen hun kunnen zeggen? Kijk, weet je wat het is? Ik kan zoveel zeggen, maar hun situatie, hun levenssituatie kan ik niet veranderen. Dat zeg ik altijd, maar misschien kunnen ze mij wel nemen en observeren, kijken en toch iets van maken. Maar ik weet dat ik kan geen geld in hun zakken zetten. Ik kan hen wel gewoon iets zeggen, dat ze gaan proberen. Maar als het niet lukt, dan gaan ze gewoon terug naar die pad. Maar wat zal ik tegen hen zeggen? Gaan ze kijken, hij drinkt zelf de hele dag bier, wordt wakker, zeg. Weet je toch? Ik moet een goede voorbeeld eerst geven, dan gaan ze denken, hij heeft het gemaakt, hij heeft het gedaan. Snap je? Dus nu, op dit moment, je moet gewoon echt hun hoofd gebruiken en niet zomaar stomme dingen gaan doen. Want maak je alleen maar mensen, doe je alleen maar mensen meer pijn en verdriet, zeg maar. Snap je? Ja. Ik zeg je eerlijk, vroeger dacht ik altijd, maakt niet uit man, doe voor mij niet. Mensen zeggen ook altijd tegen mij, maakt niet uit, toen de moeder toch, maakt niet uit man, ga toch doen. En veel mensen zeggen tegen mij, je kan zo denken, maar je doet heel veel mensen verdriet, weet je hoeveel mensen van je houden. En dan denk ik van, ze hebben wel gelijk man, je kan niet zo egoïstisch aan jouzelf denken, je weet toch. Er zijn veel mensen die echt om jou geven en zo, je weet dat. Dus voor zulke dingen, die boys moeten echt goed opletten wat ze doen daar. Weet je, maar ik kan ze niet helpen, ik kan ze geen geld geven, ik kan ze niet. En dan komt iemand met een Mercedes aan met dikke ketting, horloge en
die zegt één bullshit tegen gaan ze hem eerder geloven dan mij. Die komt aanlopen en ze zegt, deze heeft niks bereikt, die loopt met bier te drinken. Die materiaal, ja. Ja toch? Snap je? Materiaal kan mensen zijn ogen zo blind maken en hun snappen niks meer wat ze zien. Hun kijken op naar mensen. Ik keek ook alleen op naar de mensen die dingen kijken. Honda Civic. En na de Honda Civic, ik kan alles doen om Honda Civic te kopen. Gilera Runner. Ik ga alles doen om Gilera Runner te krijgen. Mensen gingen werken, komen thuis, boos. Dit betaalt, geen geld meer. Ja. Hoe gaan ze leven? Ik kijk naar de andere mannetje die op de hoek staat. Snel handbeweging, hij heeft geld. Nieuwe Nike. Daar heb ik nou op gekeken, dus ik hoop dat die jongens dat niet doen. Maar als ze zien hoe hun moeder struggelen en thuiskomen en nog steeds die geld hebt niet, dan gaan ze de verkeerde pad op. Meestal. Dat is het een beetje dus. Ja, maar ik hoop het niet, snap je? Maar ik kan ze echt niet helpen, man. Het is moeilijk. Wat je ook opnoemde in het begin is het systeem daar op Curaçao. Je was daar 1,5 maand terug of zo volgens mij. Ja. Wat is volgens jou wat daar moet veranderen op Curaçao? Ik zeg je eerlijk, ik heb mij helemaal niet bemoeid met niemand daar. Ik was gewoon op de strand elke dag aan het drinken en ik heb niet echt gekeken of ze vooruit zijn gegaan want waar ik zat was gewoon bij een beach en optreden en terug naar de hotelkamer en dus ik hoor gewoon dingen van die systeem is niet recht, snap je? Ja. Dus ik kan, het is een hele goede vraag eigenlijk, maar ik heb geen idee wat ze nu, of ze vooruit zijn gegaan of zijn ze hetzelfde gebleven. Ik heb wel dingen gezien dat ze nog steeds laag zijn. En bij winkels en moet je gewoon nog steeds wachten, neem gewoon een tijd en zo. En ik ga niet krijgen van waarmee kan ik jullie mee helpen. Maar ik weet niet of, omdat het hier is, dat mensen zo komen en daar, ik weet niet man, het is moeilijk om te zeggen man. Het is echt moeilijk om, maar ik weet wel dat ze heel laag zijn. Waar wil je dat mensen je allemaal gaan volgen? Check me op Instagram, Killakeezy. Killakeezy op Facebook. Killakees op Snapchat. En wat heb je nog meer? Alleen die. Twitter, heb je nog Twitter? Zo, ik weet niet eens wat die wachtwoord van de Twitter. Mijn Twitter is ook Killakeezy, maar ik denk dat je een bericht van 2016 zou zien als laatste. En ja man, check me. Ik hoop dat ik jullie voldoende dingen heb gezegd. En, Sowieso. Ja, wij zijn sowieso ten eerste blij dat jij tijd voor ons hebt vrijgemaakt. Ja, man, dat je bent ingestapt bij ons. Ja, toch sowieso, man. Love is altijd, man. Stalk hem, want ik wil nieuwe Killakeezy muziek horen. Ja. Stuur hem allemaal DM. Wanneer. Nee, man, dat is wel love, man. Dat motiveert me wel, man. Ik ga wel nieuwe muziek. Toen ik net hier naartoe liep, was ik al met een boy bezig. Hij regelt die dingen dat uitbrengen en zo. Was ik bezig met een koffer maken en dingen uitbrengen. Dus ik ga even kijken bij de studio wat er ligt en wat voor moois ik kan brengen, maar ik hoop dat ik een nieuwe sound kan brengen. We zijn benieuwd in ieder geval. Mensen, bedankt dat jullie weer naar een aflevering hebben gekeken. Ik ben Dio. Ik ben Sontje. Samen zijn we gebroeders Wolf. We zitten hier met Killakeezy. A.k.a. Kees. Juist. Tot de volgende keer. Love.